Deze week in Lierse TV. Zaterdag spelen we de derby in Mechelen. Voorbeschouwen op die wedstrijd doen we met Hossam Gheli. Onze jeugdmatch van de week is die van onze belofte op bezoek bij OA Leuven. Vanavond gaat de nieuwe Benelink van start. En Geoffrey Hermans doet een gooi naar de leidersplaats in het spelletje 30. Lierse TV sprak deze week met Hossam Gheli. De Egyptische middenvelder kwam begin juli over naar Lierse en voelde zich al snel goed in België. Tamam, alhamdulillah, yani settled down now in Lierse. حاسس ان انا مش بعيد مش متغرب مش بعيد عن مش حاسس بغربه مش حاسس ان انا بعيد قوي عن مصر. لوجود لعيبة عرب هنا معايا ومصريين واللعيبة البلجيك كمان ناس يعني مرحين فريندلي بسطاء يعني معاملة بينهم كويسة بيساعدوني فحاسس ان انا ما تغربتش يعني مش حاسس ان انا بعدت كتير عن البلد عن بلدي مصر. Hossam Gheli liet al mooie dingen zien bij Lierse, maar zegt zelf dat hij nog niet zijn beste niveau haalt. Ik denk dat ik na de oorlog van een grote oorlog, ik heb veel gehoord, ik heb in de oorlog 6 uur. De eerste matchen, طبعا ماتش من ماتش لماتش بحس ان انا يعني فيزيكلي بقى احسن والكونديشن بتاعتي بتتحسن اكتر ان شاء الله برضو مع كمان ماتشات جايه بقى الريتم يرجع تاني والكونديشن بتاعتي ترجع زي قبل الاصابه ان شاء الله. Lierse behaalde afgelopen weekend zijn eerste overwinning. Dat deed deugd, ook zo voor Gheli. كان مهم جدا ان احنا نكسب الماتش اللي فات ده يعني نقط نكسب نقط دي بتدي ثقه اكبر للتيم للفريق بتدينا ثقه الماتش اللي بعديه وبعدين فوز بيجيب فوز يعني نكسب ماتش الماتشات اللي بعديها بتيجي يعني وبعدين الماتشات اللي لعبناها في الاول ما كناش معانا حظ كبير ادينا وكان في ماتش يعني ماتش جنت اتغلبنا اخر دقيقتين ماتش برضو زولتا هنا ما كانش ممكن كان ممكن نطلع بنتيجه ايجابيه اكتر من كده لعبنا ماتش كويس بس ما كانش في حظ معانا اتغلبنا 2-1 وبرضو سيركل بروج لعبنا ماتش كويس كنا متقدمين وبعدين راحوا بهجمه جابوا جول كونتر اتاك فما كانش معانا حظ اتمنى ان شاء الله الماتشات اللي جايه يبقى معانا حظ فيها ونقدر نكسب نقط. Gheli is een superster in Egypte. Zijn Facebook telt maar liefst 800.000 volgers. Ook zijn prestaties hier in België worden op de voet gevolgd in Egypte. ايوه متابعين طبعا النتائج لكن ما عندهمش فرصه يشوفوا الماتشات مش مذاعه في كتير ناس سالت بتسأل الماتشات بتتذاع فين لكن مش مذاعة في مصر هي بتتذاع بس في بلجيكا حصري لكن متابعين طبعا الفريق ومتابعين النتائج اسبوع باسبوع يعني. Zaterdag staat dan de derby tegen KV Mechelen gepland. Zoals steeds een belangrijke wedstrijd, zeker ook voor de supporters. في مصر عندنا برضو ديربي كبير اهلي والزمالك ده برضو ديربي يعني الناس كلها بتستنى تتفرج عليه ممكن اتفهم يعني ايه ديربي وعارف يعني ايه ديربي
قد ايه اهميه الديربي للفريق يعني واللعيبه والجمهور، خاصه الجمهور. كان في انجلترا برضو ديربي، كان ارسنال توتنهام ديربي كبير. في هولندا كان فاينورد اياكس، مش نوت ديربي بس يعني مش ديربي بس يعني نفس الاتموسفير بتاع الديربي. وهنا عارف ان الفئة ليرسا وميخلين ده بيج ديربي هنا في بلجيكا. اتمنى ان شاء الله نكون في فورمة كويسة يوم السبت ونقدر نبسط الجمهور. انا عارف ان الديربي بالنسبة للجماهير بتبقى حاجة خاصة وماتش خاص للجمهور، وبرضه بتبقى للعيبة حاجة خاصة. فاتمنى نكون في فورمة كويسة ونقدر ان شاء الله نكمل مشوارنا، ويبقى برضه فرصة كويسة ناخد 3 نقط تبقى مهمة جدا في مشوارنا في الدوري. Voor de jeugdmatch van de week kwamen we terecht bij onze belofte. Afgelopen maandag speelden ze op het veld van OHL. Karel Hoefkes maakte zijn debuut voor Lierse. Berg Carvalho, Hermans, Berzoski en Yasser verschenen ook aan de aftrap. Thank you.
Vorige week speelden onze vrouwen nog gelijk in een oefenwedstrijd tegen het Nederlandse Telstar. Maar vanaf vanavond is het menes. Dan begint de Benelink aan een nieuw seizoen. Lierse TV blikt met de technisch directeur van onze Lierse vrouwen, Johan Breugelmans, vooruit op een spannend jaar in een competitie die opnieuw een grondige verandering onderging. Maar we beginnen onmiddellijk met een volwaardige competitie. 15 ploegen, 8 Nederlanders, 7 Belgen. Die in een doodnormale competitie met 15 dus gaan aantreden vanaf nu 30 augustus. En om aan die competitie te beginnen is onze ploeg er helemaal klaar voor. Wij hebben een heel positief tussenseizoen gehad. Wij hebben gezien toen wij half juli begonnen te trainen dat eigenlijk al onze meisjes op een prima manier uit die vakantieperiode zijn gekomen. Daar bleek dan ook uit de motivatie waarmee zij het nieuwe seizoen willen aanvatten. Dus dat stemt ons positief. Naast de competitieformule is er ook aan het team van Lierse wat veranderd. Een aantal meisjes waarvan we weten dat sterkhouders zullen zijn, die hebben we aangetrokken. En voor de rest hebben we ons in de breedte opnieuw versterkt met een paar jonge meisjes. Vanuit Anderlicht hebben wij voor het middenveld Justine van Avermaat aangetrokken. En voor de spits komt Stefanie van Gils over. Verder hebben wij nog 2 jonge meisjes aangetrokken. 1 iemand van Sint-Truiden, Silke Leijnen en Silke van Wijnsbergen. Die tot vorig jaar nog altijd bij de jongens heeft gevoetbald. Die daar heel veel maturiteit, heel veel power heeft gekweekt. In doel hebben wij dan nog Ellen Vermeijren. Die een van onze 3 doelvrouwen zal zijn. En dan hebben wij Merel Groene die vanuit PSV ons komen versterken is. Nu het team versterkt is, mogen misschien ook de ambities bijgesteld worden. We zijn er ook weer in geslaagd om volgend jaar opnieuw 2-3 meisjes vanuit onze opleiding op te nemen in de A-kern. Onze jonge meisjes die vorig jaar die ervaring kunnen opdoen hebben. Misschien zijn dat nog wel onze beste transfers naar volgend jaar toe. Want we hebben gezien in de voorbereiding dat zij opnieuw heel veel maturiteit bijgekweekt hebben. Mee een sterke rol gaan kunnen vervullen in dat team. We hebben een paar jaar geleden gezegd, we willen langzaamaan groeien. En opnieuw willen wij een stap vooruit zetten. Concreet betekent dat wij volgend jaar meer concurrentie willen bieden aan die aantal Nederlandse topclubs. En dat wij stilaan, dat wij opnieuw een stapje dichter willen kruipen bij Standaar om hen het vuur aan de schenen te leggen in de strijd om de Belgische titel. Maar dan zal Lierse er vanaf in het begin moeten staan. En dat is geen sinecure, gezien de onwaarschijnlijk moeilijke competitiestart met meteen 3 Nederlandse tegenstanders. Concreet krijgen wij in onze eerste 8 wedstrijden 7 Nederlandse tegenstanders. Hè. We beginnen vrijdag tegen Zwolle, dan komt onmiddellijk dinsdag Twente eraan en de zaterdag nadien Ajax. Dus dat is best een pittige start. Maar ja, op die manier gaan we ook vroeg weten waar we staan Iedereen is gemotiveerd, iedereen heeft er alle vertrouwen in en we zien wel waar ons dat brengt. Op 7 september ontvangt Lierse op het Lisp de vrouwen van Ajax. En voor die wedstrijd heeft de club een supportersactie uitgewerkt. De mensen die een MSC-kaart hebben van Lierse, die hun abonnement hebben, die komen er ook gratis in bij de vrouwen, sowieso, om te genieten van dat extra voordeel. Is er de actie opgezet dat iedereen die op die avond, op zaterdagavond, komt kijken met een MSC-kaart van Lierse, krijgt als surplus een extra ticket om 2 weken later bij de volgende thuismatch van de mannen van Lierse, concreet Lierse Kortrijk, iemand mee uit te nodigen. Dus iedereen die binnenkomt met een abonnement krijgt een extra ticket voor Lierse Kortrijk bij de mannen van 21 september. Vorige week kwam Jimmy de Jonge tekort om Nathan Goris te bedreigen. Deze week probeert Geoffrey Heiremans zijn reputatie van trapspecialist alle eer aan te doen. Een 4. 30. Beste score, hè, jongens.
Met amper 8 pogingen laat Hermans zijn concurrenten ver achter zich. Joffrey komt zo comfortabel aan de leiding van het klassement.